Een van de 15 internationale teams komt uit de Verenigde Staten. Hi, my name is Nathaniel Krasnov and I'm the team captain of Carnegie Mellon Solar Racing. She's also an electrical engineer. And what are your chances? Fantastic. We're optimistic. I said that was street motion. Het team is positief over haar kansen, maar bij de sprint van Sneun die blikken dat een protoboten technische mankementen hierin, zag ik die van de Amerikanen. Yesterday our Azipod broke down, so we've been up throughout the night attempting to fix this problem because this is what makes the boat move. So we have a kind of like a two solutions, two options right now. You either fix this and hope it works, and second option is retrofitting a torpedo motor, and hopefully we can get the boat moving today. Maybe we even make it to the first leg. Maar al het harde werkje had geen doel. Als orenteams haar een kleermaatje voor de eerste etappe, bleef de Amerikaan onwal. 5, 4, 3, 2, 1, go! Als de boten bij de eerste sluis omkomen, stapt het Amerikaanse team in de auto op weg naar Heeg. We are going to go buy a new motor because our motor setup is questionable. So once we solidify our motor situation, it'll be a much better situation for us and we'll be able to compete at an actual high level that we're expected to be competing. Bye, thank you. I love Holland! Ze hellen een nieuwe motor in Heeg en koen jood doch zonder start verschijnen. Hier binnen ze bij de dorp met de sluis, maar de Amerikanen hellen de eindstreek in Zoutkamp net.